Ze binnen maar een heel soort, wel zo'n 100 kilo in totaal. En ze hebben nog een hele reis te gaan. De Sargasso-zee bij Mexico wordt de eindbestemming. Joer doeken ze het wetter in bij Haas. Het nighttime moet uiteindelijk hierbij komen. Om de ielstand te verbeteren moet er meer iel richting Sargasso-zee zwemmen. Om daar zich voortplanten te gaan. En dan na een uur of een uur of 2 uur, dan zien we de lietse ieltjes weer om. En het is belangrijk dat de lietse glaasiel weer waarom komt. Want ielfiskers, wetenskippen, natuurorganisaties en provincies binnen het er al jaar eens. De ielstaan moet nog heel tijd flink verbeteren worden. Er is een ielhevel bij Rob de Ziel waar ze naar binnen komen. Dus ze kunnen naar binnen komen, maar wat we wasjogen is dat er meer iel aan de buitenkant zit dan aan de binnenkant. Daar kan nog een heleboel aan dienen worden om in de delen bij het veen en meer richting Appels iel te krijgen wat er is. In Friesland wordt er visken op iel met een quotum. Dat leidt op 36.000 ton. Het quotum is al helle, dat betekent dat er net meer naar iel visken worden mee. Het is net wetter naar de zee dragen. Deze zo'n 150 kilo had echt doel. Ja, zeker. Deze iel wie oors gewoon naar de riekerij gaan, dan gingen we ze lekker opbieden. Nu ben ze eruit sparen. Oer een paar uur binnen de effecten te vernemen van de iel die tjoerd uitzet is. We hopen dat na een oorlier 2 jaar dat we de glaasieltjes weer omsjogen hebben.